Gewoon vanavond lekker naar Middelburg komen, dan kunnen de mensen jou daar zien. If I wanna be bold, I gotta act soon. There's a voice in my head, says I have to. Feel this moment and seize it. Oh, no. Now that the stars are right above us. Wat is nu? Dankjewel. Dat was gewoon een stuk goed. Wat was niet in de film? Niet nu. Goed wel zeggen. Hey, doe hè. Ja, super, echt. Ja? Ik heb nog nooit. Wat was de hit ook weer? De hit van Mel Kutjes. Nee, hij komt er zo aan, ik weet het zeker. And all the demons bring them to the ground, never forfeit. We'll be shining till the day no longer exists. They try to break me, but they seem to continue to be fair. Getting strong, but the fact is becoming my weakness. I can see it in the mirror of the fog floor. Breathing, ready to feed it, and it's a show tour. My evil spirit just needed a fucking proof. I see the inhibit and lifted my middle finger. My inner struggle is like a forbidden kingdom. Getting better at being bitter is fucking sickening. And we just have to be like this in order to keep living. Serious, cranky as a motherfucker, like I'm on my period. Yeah, can't nobody do it like this. Feeble interruption and the target is the king. I'm trying to be the queen, I'm winning for a dick. I ain't waking from your dreams, we can do it like the man. Probably be the first to show you what we deserve. Explaining all your motherfuckers what this bitch is worth. It's a thirst, I ain't hungry, eat what we need it. I would save a special place for those who try to feed me. You know what makes me sick? People running in there, but they don't know shit. Ik was oprecht van mijn indruk. Wie ben je? Ik ben Starlight, ja.
Maar waar kom je vandaan en hoe lang ben je al bezig en dat soort dingen? Ik woon op dit moment in Brabant. Ik ben al sinds mijn 14e, dus dat is ongeveer 16 jaar bezig met het schrijven van lyrics. En ik denk dat ik nu ongeveer 5 jaar mijn muziek de wereld inbreng. En gewoon aan het toeren ben door heel Europa op dit moment. Maar ik kom dan net binnen en ik voel me gewoon... dat klinkt misschien een beetje raar, maar vroeger had je... Begin jaren 90 je bent Rage Against the Machine. Ja. Okay. En die energie krijg ik een beetje van jou. Je kijkt heel veel naar beneden. Ja. Je staat, god. En je hebt een flow. Ik heb er geen verstand van, hè, maar jij gaat echt helemaal los. Dankjewel. Dat waardeer ik echt. Maar hoe zie je dat zelf? Ben je boos op dingen? Of, soms. Ja? Soms, ja. Ja, het verschilt. Ik bedoel, mijn tracks verschillen heel erg. Ik probeer het ook echt heel divers te houden. En het is gewoon bepaalde gevoelens dat ik heb. Op het moment dat ik een blije beat hoor, ga ik ook blije dingen schrijven. En op het moment dat ik een beetje storytelling-achtig beat hoor, dan gaan er bij mij andere deurtjes open, waardoor er soms wel agressie of boosheid uitkomt. Ik heb geen romantische nummers gehad. Romantisch misschien niet, maar ik heb wel ook liedjes over de liefde. Maar die heb ik vandaag niet, hè? Nee. Je bent echt fucking awesome. Dankjewel. Dat je zo lekker doorgaat. Dankjewel voor je tijd. Dankjewel, jij ook.